Ja, oké, ga je gang. Oké, dus we waren bij het in de stoot vallen, Bobby. Laat het maar eens zien. Dat als je stoot, dat je echt, boem, in die stoot valt. Juist, goed zo. Zie je het? Je staat uit balans, je valt over je voorste been heen. En laat het nou eens zien, Bobby, dat je meer trekt aan die stoot. Dus je stoot. Up. Juist, dus wat sneller terughalen. Dus in je patchwork stoot je niet te hard. Je stoot vooral op snelheid. Goed zo. Probeer in het beeld te blijven. Ja, mooi. Goed zo. Juist, trek aan die stoot. Dus je stoot, je verplaatst. Oké. Heel goed, Kees. Heel goed. Juist, trek aan die stoot. Oké, goed zo. Oké, Bobby, jij maakt een aanval, maar de tegenstander gaat wat terug doen. Ja, dat doen ze nou eenmaal in het boksen. Dus Kees, Bobby maakt een aanval, ze laat missen en komt terug met een counterstoot. Bouw dat eens op met een 1-2 en knikken bijvoorbeeld. Gewoon heel makkelijk. Hup, boom. Goed. Echt opzij staan? Ja, of wat je wil, of knikken. Ja. Dus maak je aanval, knikken, boom. Goed zo. En nu is het vooral belangrijk dat je niet in die stoot valt, maar dat je echt die afstand bewaakt. Dus je stoot niet echt hard, maar je blijft op afstand staan. Juist, doe het nog een paar keer. Juist, keurig. Dus actie maken. Missen en counter. Goed zo. Nog twee keer. Goed zo. Ja, dus goed zo. Het is belangrijk was om te zien dat als je op die pet staat, dat je niet naar voren leunt. Je staat uit balans. Zeker als je mis, die overstrekt je elleboog. Maar degene die opvangt, die krijgt ook veel blessures aan de elleboog en de schouders. Die wil je niet. Dus trek aan de stoot. De aanval was goed en daarna het missen en het reageren, oftewel de tweede aanval. Oké. Nu gaan we wat meer in verplaatsing. Kees, kom maar voor, want ik ga naar achteren. Naar voren en naar achteren. En daar ga je acties maken. Ja, gewoon bewust gestoten. En wij gaan letten op jouw voetenwerk. Ga je gang. Eerst zonder stoten. Ja, oké, juist. Oké. Eigenlijk is de gouden regel, de kant die je opgaat, dat voetje gaat eerst. Juist. Dus wat je ziet als je naar Bobby het voetenwerk kijkt, dat ze altijd klaar staat om te stoten. Dus eigenlijk sta je altijd klaar om te stoten. Ziet, ze bewaakt de afstand. Heel goed, Bobby. Heel goed. Juist. En dat doet ze met een lange voorhand, zie je dat? Die voorhand is een beetje op afstand. Daar is ze een beetje mee aan het clearen. Juist, af en toe maakt ze contact. En kijk naar dat voetenwerk, keurig. Benen blijven zo. Daar, zo wil je ze hebben. Continu. Meeschrijven, juist. Nog 20 seconden. Ik focus op je voetenwerk. Goed zo, Bobby. Zie je, defense is hoog. Goed zo. En nu ga je het combineren met echt naar voren stappen, met stoten, naar achteren. Oké, goed zo. Juist. Keurig, combineer. Laatste 10 seconden. Blijf een beetje daar, dat is een beetje uit beeld. Ja. Goed zo. En even rust. Keurig, goed zo. Hoe je op moet vallen, hoe je moet stoten, niet te intensief stoten. Maar trek aan de stoten, dus een domme zak naar voren stoten en vallen. Daarna het voetwerk, je benen zijn wijd. Je kan altijd reageren en het gaat met name om balans en het stoten. Je bent ook lekker aan het zingen, hè? Ja, ja. Ja.
ook een beetje roestig aan het worden. Nee, oké. Okay. Een stukje conditioneel, wat zou je nou conditioneel kunnen doen? Heb je ook fijn vandaag? Dan kan je bijvoorbeeld, nou, Kees laat het zien. Even met de body shots om en om. Nou goed, Kees laat het even zien. Dus je sluit altijd de training af, natuurlijk, nou ja, altijd, een klein beetje intensiever, ja? En sluit wat meer af, hè? En nu gaat het niet zo zeer om techniek, nu is het echt boom, om en om, juist, up. Nu is het gewoon even conditioneel en wij doen het even voor. Maar je kan het natuurlijk ook een half uur doen als je dat wil. Laat het mij even een half uurtje zien, Bobby. Nee, hoor, nee. Nou, wat zou je nog meer kunnen doen? Ja, dus alleen maar op tempo stoten, zie je het? Alleen maar druk geven naar voren en weer bijschuiven en weer bijschuiven. Juist de hoeken, de zware hoeken achteruit. Al dat soort dingen. Heel goed. Hoppakee, nog vijf. Up, nog vier. Ah, nog drie. Up, nog twee. 1, oeh, die goed. Rust. Nou, zie je, als we elke week dat filmpje maken, dan ben je ook weer fit. Oké. 10 minuten filmpje. Dat is alleen maar om te kijken van, oh ja, handschoenen uit de zak halen of uit de kast halen. Even weer het stof eraf. En dan weer even met elkaar een beetje gaan stoten. Het is wat het is. We proberen jullie dan een beetje elke week op de hoogte te houden van het rijden en zeilen hier op de club. We hopen 9 februari dat we elkaar weer mogen ontmoeten hier. En als er verzoeken zijn toch? Ja, en als er verzoekjes zijn, als je zegt van dit wil ik graag wellicht zien of wellicht iets met de oude filmpjes, wil je nog wel, heb je wat vragen over, mail ons gerust en wij zullen ze beantwoorden. Voor zover wil ik Kees bedanken en Bobby bedanken. Ja, en, hoop je snel weer te zien. Hou het goed.